de kant, dat is de kant. Beste conculeren, namens het Geleids Monaco Mignon komen we feliciteren met deze kanjes. Prinses Anne, Dien de Eerste en ook oud-jeugdprins Nigel de Eerste. En ook met Uge Appelvorst rond ons met die jubileum. En ik heb natuurlijk al een speciale band met de prinses, om het zo maar eens te nemen. Want de opa is al jarenlang lid van Mignon in het bestuur geweest. Samen met de prijs geweest. Prachtige tijden gehad en hoe nog. En dan kunnen we elke week bij ons zingen. En veel komen we dit feliciteren. En we hopen uiteraard dat het een prachtig seizoen terug. Veel spas en geniet ervan. Dankjewel. Ja, dank je. Ja, dank je.